Het hele verhaal draait om 15 betonnen pjellen en een betonnen tafel, die de Tour aast op komt te staan. De tafel maakt de Tour als het ware dragen. Die tafel, dat is het blad, zeg maar, waar midden op het blad de Tour op stiert. Nou is de Tour in oppervlakte wat grutter. Dus het blad stekt eigenlijk een beetje boeten de Tour, maar de poorten staan dus helemaal aan de boetenkant van de tafelblad. Dus dat blad is het cruciale onderdeel in feite wel. De verzakking van de Tour is het gevolg van de afgraving van de terp, goed 100 jaar in, het inklinken van de groen en mogelijk ook de gasborings. Het verstel van de Tour is hutnedig. Na de laatste restauratie tussen 1962 en 1964 is de Tour een flink stuk van de tjerke afsquat. Als je hier naar deze schoorscheuren, dit had ooit vlak geweest. Dus er zit nu wel een verschilling van centimeter of treien heel. En die komt iedere weken. En dan kun je hier dus gewoon daadwerkelijk die boten zien. Dus dat is de Tour, die komt uitgaan. De Tour staat aast wel stevig, maar hij wordt net weer omzet in zijn oude positie. De naden die worden in wezen visueel wel netjes maken. Maar we laten de Tour dus wel los staan van het tjerken. Dat ze ten opzichte van waar verschillende werken kunnen. De pjellen gaan maar liefst 12 meter de groen in, ont een knoerthudde zonlaag daar. En die ondergroen zorgt ervoor dat de Tour aast net meer verzakje kan. Hij stiert als de Tour, maar verst als een hoes, ja.